goeiedag allemaal. Na vele verzoek, hier wezen afleveringen van Op z'n Zeeuws. We zien maar eens onderweg naar de wintersport. We hebben een heel groepje, maar de jaren die vertrekken pas een dag later. Zo, lekker onderweg naar de wintersport. Hier hebben we onze driver. Oh god, je moet er wel oppassen om in al dat verkeer. Voor je het weet, zet je erop bij een voorlegger. En is je auto totaal los. Zet je daar met je blote been op dat asfalt. Ik had er zo geen zin in. Vader, zullen we maar zwiegen. Onze eerste tussenstop, dat is in München. Hier kunnen we nog eens even een lekker rondje keuren in die oude stad. Er is hier van alles te bekijken. Het staande kerken en het Bohemian thee. Dat is natuurlijk het turrehol. En toen zagen we van die klanken. Dus ja, we filmen onze neuzen en de beuter. Van Turhol naar Albach kunnen we verder. In München denk je bij gezellige drukte gelijk aan het Oktoberfest. Maar ja, het is januari. Het bleek een demonstratie te wezen. En na een lekker kruige curry konden we naar beneden. Blijf 74 kilometer doorrijden. De volgende ochtend hing de reis weer verder. Op naar Oostenrijk. We hadden nog een prachtige stop in dat mooie Salzburg. Kijk maar eens mee. En op zaterdagmiddag is er altijd een concertje in de Dom. Dus dat treffen we mee. Zeg nu zelf, dat klinkt toch hemelzee. En dat voor maar €9. En de krepte ruikt het naar oude ahosie. Maar ja, dat is niet zo haak, want dat fundament is al 1300 jaar oud. En daar willen we ook eens zo'n Salzburger suikelaartje proberen. Maar dieren, omgerekend ben ze wel 5 gulden per stek. En dan onderweg voor het laatste stekje naar de Witte Bergen. En we komen met z'n allen tegelijk aan. En voor we naar baden heen, moeten de dames nog even de potjes straten. Ze ben op de doet, dan we weet 12.500 kikkers aan. Maar helaas, het is te laat, het staat erop, hè. En zo is 2 baden dit. Vanmorgen begint echt de sneeuwpret. We aanjolder op de hoogte.